Kolmeroproer. Hoe maak je zoiets? 200 jaar geleden. Je bent niet Fries. Hoe ga je te werk? Nou, in eerste instantie praten en horen en lezen en kijken over waar gaat het over. En het belangrijkste is dan toch het personage Salomon Levi. Waar je een beeld van moet scheppen in je eigen hoofd. En daar moet iedereen ook een beetje gelukkig mee zijn. En het fijne was natuurlijk dat Siep die rol gaat spelen. Dat betekent dat je ook meteen ook een hoofd erbij kan zien. En toen we met elkaar afspraken dat dit toch wel een voorstelling gaat worden waarin iemand eigenlijk lacht om de dood en daardoor het leven aandurft te gaan, had ik wel, dat vind ik leuk, dat vind ik fijn en dat vind ik ook wel stoer en Fries, zal ik maar zeggen. Dat strijdbare wat ook in het papier zit, zeg maar, dat van ja, jullie lopen niet over mij heen en dat ik liever dood dan slaaf, zal ik maar zeggen. Dat gevoel, dat vind ik een heel mooi gevoel. En daar zit niet alleen maar boosheid in, er zit ook een soort plezier in. En als je dat eenmaal hebt, als je eenmaal het personage, het basispersonage, een beetje in je klauwen hebt, kun je van daaruit wel gaan schrijven. En dan de rest zijn het verzamelen van genoeg anekdotes. En het is natuurlijk een prachtig verhaal, wat ook wel weer met vandaag te maken heeft. Die Fransen die heulen met Hollanders en die denken we lopen wel even over dat Friesland heen. Wat zich regelmatig herhaalt in de geschiedenis van deze provincie. Komt heel erg tot uiting in dit verhaal. Dus, Frankrijk heeft een groot leger nodig. Want Napoleon wilde eventjes over Rusland heen. En denkt, ik haal ook een paar Friezen in dat Grande Armee. En die Friezen zeggen, ja, dat gaan we dus even niet doen, Oranje boven. En ja, dat bevalt me wel. Dat met een glimlach en stoer en dapper en je krijgt mij er niet onder. Dat gevoel vond ik heel mooi. En dat kunnen we heel mooi vertellen in deze voorstelling. Prachtig mooi verhaal. Je hebt bijna alle vragen al beantwoord. Het script is bijna klaar. Ja, klopt. En onze vraag is het nou theater, is het muziek? Hoe is die verdeling eigenlijk? Nou, kijk, het is sowieso muziektheater. En dat is dat is zo'n belangrijke term, muziektheater. Omdat we gebruiken de kracht van allebei die kanten. Zowel van de muziek als van het theater. Dus wat we heel erg met de songs aan het zoeken zijn, is we gebruiken veel bestaande liedjes, maar doordat ze nu in het Fries worden gezongen en doordat ze in deze context worden gezongen, krijgen ze plotseling een andere betekenis en een tweede betekenis en een nieuwe vorm. En dat is ontzettend fijn om daarmee aan de slag te gaan. En aan de andere kant wordt het theater niet alleen in het drama, niet alleen doordat die personages gaan leven en met elkaar in conflict komen en belangen hebben met elkaar, maar ook in het spektakel. We willen heel graag, als je daar op de tribune zit, dat je niet meer weet waar het kantje op moet kijken, omdat er daar iets gebeurt, daar komen soldaten vandaan, daar komen opstandelingen vandaan, daar komt volk vandaan, daar wordt gezongen, daar staat de band, daar is Salomon Levi, daar is Jan Winnes, daar plotseling vanaf de kerk begint er iemand te zingen. Al dat je ogen en oren tekort komt, dat lijkt mij een fantastisch belang van deze voorstelling. Hoe zal deze oproer de geschiedenis ingaan, deze uitvoering? Geschiedenis, dat weet ik niet. Want of er over 5 jaar nog over deze voorstelling wordt gepraat, dat weet ik niet. Wat ik wel merk aan het Nederlandse publiek, en dan heb ik het over het hele grote Nederlandse publiek, is dat mensen steeds meer op zoek zijn naar een gebeurtenis, een ervaring. Dat zie je aan Soldaat van Oranje, dat mensen naar een zaal gaan om iets mee te maken. In plaats van geduldig een verhaal aan te horen, willen ze een ervaring krijgen die ze raakt en die ze met zich meenemen. En ik denk dat het ons daarom te doen is. En ik vind het altijd prachtig, ik merk dat het was getekend aan IMG wat ik heb geschreven.
Dat mensen na afloop of de volgende dag naar je toe komen of je schrijven of mailen en zeggen: ik heb het gezien en het was belangrijk en ik vond het heel fijn dat ik het heb mogen meemaken en voor mij zegt het dit of dit of dit. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. Die ervaring meemaken en dan de volgende dag er nog steeds een beetje mee rondlopen. En of je daar over 5 jaar dan nog over nadenkt, dat zou helemaal prachtig zijn. Maar dat is de hemel, zeg maar. En ik ben al heel blij met een paar mooie bloemen in de wei. Mag ik je bedanken voor dit interview. En wij wensen jullie nog heel veel sterkte om het de laatste loodjes even te maken. Dat gaan we doen. Dankjewel. Jongens, hey, tjoch, wij zijn klaar, het script is klaar, skeur troost Dick en troost Steven en een lied. Ja, ik nog hem. Ik zou zeggen, gelukkig naar hier en het wordt een fantastisch Salomon hier. En hele fijne feestdagen. Yo, Ja, top. Kan je het verstaan, hè? Nee, helemaal geen woord.